Nou, ik ben inmiddels in Dokkum, bij de kringloop. Ik ben hier vorige week toevallig Ekkelwest, want Watervlag wel vaker shirt. Die weet dat ik vorig hier bij Griet Loonswest ben. En Griet hier haar hele hoes vol met allerlei mooie Christversiering. En vooral echt retro ouderwets Christversiering. En dan mochten ik en Thea even zien. Dat was echt geweldig mooi. En nou, hier ze wat roze Christspul van me achteruit houden. Dus dat had ik vorige week al ophellen. Maar nou dacht ik van misschien is het echt wel leuk om even voor het feestje wat in de Christsfeer aan te klaren. Dus ik zal eens even zien wat er is. Ik zie heel Christspul. Oh, schattig. Nou, goeie. Nou, goeie. Dat heb ik al weg. Dat had een mooie jassen. Oh, dankjewel. Mooi kleurrijk, hè? Ja. Oh, ik ga net op let. Ik zei hem hier zat volle leuke Sinterklaasspul. Knutselspul en boekjes. En